Yo, Hanna, leg me eruit. Yo. Hij zit eerst op slot, jongens, kom op. Hij zit nog op slot, kom op, even matje. Voor de challenge van dit squal hier, moet je mij bevrijden. Je moet het dus de code kraken. Ik stel je een vraag van uit deze bus, dan moet je nog een super moeilijke puzzel oplossen. En de squal die mij het snelst bevrijdt uit deze bus, die wint. Und deze challenge, door mij, op is de pallen, uit, Marsum. Wie kan zij zin en willen uit, mijn naam. En op is het wind uit Kuala Lumpur, Weesum. Wat is de eerste vraag? De eerste vraag is, wat leest op squallen of thuis, maar zien en een kaft eromheen? Oké, eerste vraag. Wat leest op squallen of thuis, maar zien en een kaft eromheen? Een? Oké, jongens, stop. Boek. Kom aan. Kom op, go. Ja, heel goed. Ja, oké, volgende vraag. Hoe neemt mensen liek als een koning, koninginnen en eeuwje van jettiets? Hoe neemt die mensen? Nou. Ja, Gijs daar. Nee, nou, hiernaast. Ja. En Timo. Yes. Ja. Oké, jongens, laatste vraag. Hoe neemt ze een groep mensen die binnen jaren binnen ligt in een laan of een dwarf? Dat is een bepaald soort. Yes, heel goed. Oké, jongens, de puzzel. Pak het papier, puzzelmaatje. Kom op, zo snel mogelijk. En we zijn op zoek naar de punt, naar de code. Om de code te kraken, weer bij de bus. Voor de bus, heen de slot. Daar zit een code op, die mag je kraken. Kom op. Concentratie, kom op! Kom op! Opperste concentratie! Maar hoe maakt we hem wel weg? Want Joost eerst te kijken. Ja! Hartstikke goed! Ja! Want de tijd is 4 minuten en 50 seconden! Ja! Het gaat gebeuren. Want ik weet het tijd. En hier gaan ze een scorebel van 4 minuten en 90 seconden! Volgens mij is de tijd 3 minuten zandje min 21. De score is 2 minuten en 56 seconden! Ja! Hey! Chill! Pompen! Oké! En de snelste tijd van deze dag, wat zeg ik, van het hele seizoen is OBS het wint uit Weesum! Maar een tijd van 2 minuten en 56 seconden! Just het, hè? Haha, en dan is dit de uitslag. En weet te gek dat je hem altijd je mind in hebt. En ik zorg je vanzelf dag op seizoen weer voor een nieuwe Chill Checked Challenge.